Nou, wij zijn de petitie begonnen eigenlijk omdat de moeder hier achter mij vervangen wordt door een hele grote turbine. Met een wikhoogte van 60 meter, dus dat is 20 meter hoger als dat die nou is. En eigenlijk zijn wij het er helemaal net mee eens. En wij willen eigenlijk aanlitten aan de gemeente dat er helemaal geen draagvlak voor is. En dat is eigenlijk de betingste om de moeder, een dwarpsmoeder, hier te krijgen. Dus als er geen draagvlak is, dan lijkt het us dat er echt geen moeder komen mee. Dus valt daar een heel bot op in het landschap. Boven dat hebben protten van de omwenden er voort dagelijks last van eigenlijk ook. En eigenlijk zijn er een heel soort argumenten te nemen als het haast over werelderfgoed, UNESCO, wat hier liek bij de CEDIC zit. Waarin dat dit echt een soort horizonvervuiling is eigenlijk. Boven dat kist die afvrij heel goed dat het voor de natuur is. Zo zijn er al je argumenten te nemen, maar wij vinden vooral dat de gemeente luisteren moet naar al die argumenten en luisteren moet naar haar burgers die zeggen dat die moeder er net komen mee. En had het een goed doel? Want de gemeente had al vergunning, jong? Ja, wij hebben in principe soms ook wel een beetje het idee dat het vjochtend in de bierkaai is. Maar wij denken ook, we leven gelukkig in een tijd en op een plek waar democratie normaal wel heel goed uitvoerd worden kan. Daarom wil ik heel graag zien dat wij gewoon als dwarpen, maar ook gewoon als bijvoorbeeld de Waddenvereniging, die had zich aansluiten bij de petitie. Zo binnen orde instanties en particulieren die het zeggen van nee, we willen toch echt zien dat dit gewoon net zomaar kunnen mij. Dus wij denken zeker dat we daar maar een beeld schetsen kunnen voor de gemeente om ze misschien een beetje te helpen. En wat zo vind je een vervolgstap bij ze? Nou ja, een vervolgstap in die zin is dat we eerst de komende weken afwachten gaan hoeveel petities er nog bij komen. We willen dat graag aanbieden aan het college. Dan zijn we vanzelf ook heel erg nieuwsgierig naar haar reactie. En zien wat zij er uiteindelijk mee dwang gaan. We hopen natuurlijk dat zij op eigen initiatief met een hersjocht ervan komen. Mocht dat net zo wezen, ja, dan komen er vanzelf ook vervolgstappen. Dan willen we het graag bijvoorbeeld aan provinciaal beleid dat we daar zeggen van goh, Jim, ga hier ook wat over te zeggen. Wat vind je ervan dat er nog geen draagvlak is?